Lietse visjes bewijzen hier dat een soort natuur de werjepering van het Polderhoofdkanaal oerleerbe het. De watersporter is welkom op in de Wolbehainings. Het is nu nog zo dat we een beperkte diepgang hebben. We praten over 90 centimeter, dus dat wordt op termijn, als alles goed gaat en de natuur zich ontwikkelt zoals wij denken dat het moet, wordt dat 1,30 meter. En dat is net alles, want het vaarseizoen is ook nog beperkt. Dat gaat nu dan weliswaar op 1 juli vandaag open. Maar ook volgend jaar wordt daarna gekeken. Dus we kunnen aan de knoppen draaien. Dat mocht de ontwikkelingen niet zijn zoals wij denken dat ze zouden moeten zijn. Dan kunnen we dat vaarseizoen wat inkorten. En we kunnen natuurlijk rekening houden met het feit dat we die diepte nog steeds op die 90 centimeter houden. Maar wij hopen en verwachten dat die uitbreiding er volgend jaar zeker kan komen. Toerisme met de haan onder de kraan dus. Of in dit geval met de haan onder de sluis. Maar dat er nou boten door het kanaal varen kennen, is al een hele opstekker voor een protemeesken die er hut verwerken hebben. Een ontzettend feestelijke dag voor u natuurlijk. Het kan het beter voor uw soort die er zo voorwinnen. En wij hopen dat het een prachtige dag wordt natuurlijk. Van den Berg het tiental jaren zijn best voor de werjepering van het kanaal. En deze ondernemer zocht nou kansen. Hij stiet net alleenig. Nou, je moet het ik zou zeggen, wij binnen no pas eigenlijk is dit de start voor het opening van het Polderhoofdkanaal en dat zal ASES zeker banen opleveren. En we zien nu al kleinschalige dingen gebeuren. Ik bedoel, je ziet al een camping, Damshoes die zal meer bezoekers krijgen. En ja, het zwembad leidt eraan, daar zal ASES wat meer reuring komen. En zo zullen we straks vanzelf zien dat het economisch op wat opbrengt. De krobben die het project zo lang in het paad ziet, het nou nij online de natuur krijgen. De vraag is zo zelfs wel of die verhuizing wat slag is. Nou, het is nog te vroeg om nu te meten, want dat moet je op bepaalde data moet je dat doen. Maar wij hopen en verwachten ook zeker door alle maatregelen die genomen zijn, want er is enorm veel nieuwe natuur aangelegd. Ja, dat is daar zo ideaal en zo plezierig. Ik kan me niet voorstellen dat die kever zich daar niet thuis moet voelen.